geweest dat ik ze bijna niet gezien heb. En dit jaar is het geloof ik alweer 7 keer of zo. Oké, nou ja. Ik heb ze eigenlijk dit jaar nog niet gezien. Nauwelijks. In elk geval niet zo goed. Met deze vogel ben ik toch wel erg gelukkig, want het is een van de soorten die ik dolgraag wilde filmen deze maanden, namelijk de zwarte ruiter. De zwarte ruiter broedt niet in ons land, hij broedt op de toendra's in het hoge noorden. Maar de zwarte ruiter is evenals zoveel andere vogels op drift, is bezig aan de trek naar het zuiden en doet dan ook Nederland aan. Ik ben in de Driemanspolder, een nieuw natuurgebied bij Zoetermeer. Daar vind je plasdrasgebiedjes. En daar loopt deze zwarte ruiter. Het is, zoals je ziet, mooi weer. Het is echt de ochtendzon die op hem schijnt. Hij is aan het fourageren, dus pikt heel druk in het water. Allemaal insecten en andere kleine beestjes. Je herkent hem aan zijn oranje-rode poten, oranje-rode snavel met grijs-zwarte punt. Zijn opvallende oogstreep. En ja, hij is in winterkleed en dan is hij lichtgrijs met toch wel weer fijne stippeltjes. Als je hem vergelijkt met de groenpootruiter, dan ziet hij er echt heel anders uit. En je ziet het in één oogopslag. Die poten, die snavel, zijn totaal anders van kleur. Maar zou je hem vergelijken met de tureluur, ja, dan kan je een beetje in verwarring zijn. Maar een tureluurtje is kleiner, is nog op de poten en op de snavel nog meer oranje en heeft een kortere snavel. Zwarte ruiter, ik was er erg blij mee.